Böyle şalama. Böyle işte Раз когда рестизива. Dat is gewoon die gas in dit dag. Jim moet maar zo. Hè? Es gaat ook zo daar zijn hier aan is. Dan nou wat zou hallo wel kan het hier wordt. Wegen. Nou hallo. Dat heb je zo. Ik is dat weer zo ver. Om je ziet. Maşallah da var. Да, один на крыло. Да,